Maar Stille Nacht, Wondernacht wie echt is echt een boek wat dus over de Christ gaat en met de Christiert. Dus ik ga al je ideeën sammel je in mijn holle en op papier van hey, wat past er voor mij bij de Christiert? Want alle verschillende verhalen die gaan in ieder geval alle jaar over de Christ. En dus wat ik dacht in het begin is vooral een heel soort beelden sammel je dit met Christ en met de winter in het algemeen van doel. World at your feet. Take your time, girl, just leave it to me. Ik krijg dan een heel soort verhalen binnen en dan mag ik ze alle jaar, in dit geval mocht ik ze alle jaar lezen en ik mocht zelf kiezen bij welk verhaal ik een illustratie een maatje hoor. Het violinnig staat dat ik het wel een beetje eerlijk verdeeld met de moest door het boek. En dus ik heb lezen en met die ik erbij sketst. En dan weer een soort verhaal en weet ik met die een heel soort idee bij hier. En nou, dan zeg ik van hé, waar komt het in het boek? Komt het ongeveer uit? En dan doe ik daarmee om de slag. But we're not alone. Your father and your sister are waiting patiently. Ik hou wel van wisselwerking en van gearworkings, omdat je daar toch vaak wat verder komen dan dat je in eerste instantie dan heb je al die ideeën en schetsen en dan ga je together zitten en dan praat je erover en dan komen er vaak nog betere ideeën, omdat het krijgt even wat langer en wat dieper over nadenkt. Ik heb net zo'n soort mijn Christbiemen bijvoorbeeld en mijn de combinatie van reet en grien bijvoorbeeld, dat is echt heel christerig. En ik heb echt een beetje proberen om in het boek de Christ wel herkenbaar te krijgen. Want iedereen heeft dat toch van ja, dat jet bij de Christ, maar toch ook weer een beetje vernijend te wezen in de zin van het mij wel breder wezen. En